laten we draaien naar ons linkerknie en je hoofd naar links. Ik zie dat er zijn die naar verschillende kanten aan het kijken zijn. Links. Dat is links voor jullie. Ja, we gaan terug in de beginpositie staan. Gewoon je benen spreiden. Je armen omhoog brengen op één lijn met je schouders. Schouders ontspannen. We ademen in. En terwijl we uitademen, draaien we ons linkerknie. En draaien we met ons hoofd naar links. We laten degene naast u gewoon gerust. Je been moet ook niet van de grond, zorg dat je stevig op de grond staat. We gaan dat nog eens proberen. Terug in de beginpositie. We ademen in. En je armen op één lijn met de